Hey Bastiaan, leuk dat je bij me man. Voor de laatste race van SRL. En zo te zien gaan wij beginnen. Hey, Tim is er ook bij. Leuk dat je bij me man. Okay, we'll alter the setup of the car. Oh ja, goede vraag. Hoe is het weer voor de race? Droog, gelukkig. Oké. All set. Everyone clear? Car to track. Hey, Wart is ook bij. Goed dat je bij me man. Dankjewel.
fastest lap? Good job. Oké, de eerste run is compleet. Oh, Verzillo's is gecrashed blijkbaar. Voorlopig bovenaan, maar goed, dat zal waarschijnlijk niet... Nee, René, de race is niet in de regen. Leuk dat je bij bent. Hoe gaat het met de spanning? Prima, denk ik. Waarom zegt hij niks? Concentratie inderdaad. Maar leuk dat jullie er allemaal bij zijn. Ik heb niet de party gejoind, ook omdat hij al vol was. Dus dan kan ik wel beter met jullie praten ook. Ja, de snelle hebben nog eigenlijk niet echt een tijd gezet. Francis is nu bezig met zijn vliegende ronde. En P1 uiteraard. Je moet top 5 kwalificeren, ja. Francis met 2 ronden door. Ik heb nog wel tijd om te vinden, hoor, dat wel. Laten we op reageren. Checks complete. We're ready. Let niet zo op Francis, oké. Ja, klopt, je hebt gelijk. Ik moet gewoon mijn race doen zoals ik het altijd zou doen. Niet mezelf laten afleiden. Top 5 ook, ja klopt, je hebt gelijk. We've only got 2 laps of fuel left.
Oh, lekker. 1.7.4 onder zowel Tim als Francis doorgekomen. Oh man, echt. Je kunt, je kunt je misschien voorstellen hoe mijn hartslag is tijdens die ronde. Echt, ik heb echt hartkloppingen ervan. Niet normaal. Oké, blijkbaar wilde Dion daar niet te langs. Ik dacht dat hij met de ronde bezig was. We staan voorlopig bovenaan. Nog één kans. Je moet rustig blijven, niet grootjes doen met de outlap. Ja, klopt. Uit mijn laatste bocht overtake, ja inderdaad. Ik kan voor de rest de hele... Oh, Robert is ook, of Sam van Hoop is ook gecrashed. Ja, inderdaad, overtake geeft iets meer snelheid. En ik heb net genoeg batterij om dat te kunnen doen inderdaad. Dus ERS management is geen probleem. In de kwalificatie. Oeh, Francis is nu onderdoor gegaan. Met outlap op overtake, ja klopt, inderdaad. Voordat je ronde begint, inderdaad. Oké, iedereen met een blokje achter zijn naam is de vliegende ronde bezig. Dus bijvoorbeeld Tim en Sandro ook. Oh nee, ze hebben Sandro bij outlap, inderdaad. Ik ga gewoon even wachten, want ik ga toch nog maar één ronde doen. Tim is echt snel, ja inderdaad. 1.7.3, dat is inderdaad zeer snel. En Francis al helemaal, jeetje. Sneller dan mijn time trial tijd is dat. Een paar honderdste sneller. Maar goed, we hebben in ieder geval een goede banker staan. Dat is wel... De druk is er een beetje af voor deze sessie. Ik heb in ieder geval een oké tijd. Ik word gewoon misselijk veel op Francis. Sorry, ik kan het niet helpen. We're top of the speed trap, 339.7 kilometers per hour. Oké, interessant. We zijn dus de snelste in de speed traps. Ik heb 2.6 wings. Ik heb volgens mij best een andere setup dan de rest. Ga achter je kijken en niet vooruit.
Wie zijn gevaarlijk achter mij? Nou, op zich, Sandro is heel erg clean. Cameron kan heel erg hard aanvallen en verdedigen. Op zich, Funs is wel clean. Samuel ook. Nou, dat is niet echt... Ik denk Samuel en Ivan Dion zijn geen... Reese ook niet, zijn geen bedreigingen. Alleen Sandro en Cameron, denk ik. Nou, bijna iedereen is binnen. 3 mensen op de baan op dit moment. Ivan, Reese en Funs. Dit je safe? Ja, klopt. In principe wel. Kijk, als er niks gebeurt, moet ik dit gewoon binnen kunnen halen. De rest moet je kunnen hebben. Ja, je hebt helemaal gelijk. Zolang ik gewoon geen schade oppik. Dat zou ook cruciaal zijn. In de eerste bocht moet ik een klein beetje behoedzaam zijn om gewoon alles ervoor te doen dat ik geen schade oploop. Zoals in Suzuka. Nee, en niet in de muur inderdaad. Ja, je hebt gelijk. Er was een nieuw bandje steken. Ik wacht nog heel eventjes. Ik ga rond de 2 minuten, 1 minuut 50 naar buiten. Niet zo laat, ik wil niet al te hard moeten pushen in mijn outlap, maar... Ja, ik ga nu. All complete. Mechanics, please stand clear. We're ready to go. Ik wil zoveel mogelijk van de baan evolutie hebben. Ik wil eens even van de laatste zijn. Ik moet wel een klein beetje opschieten. Ik kan niet heel erg gaan treuzelen, maar op zich hebben we genoeg marge. Overtik laatste bocht, ja, zal ik doen. Seconds left in the session. Het is over, ik kan niet verbeteren. Dat is jammer. Ik ga even goed kijken wat ik kan doen. Er was een kleine verbetering geweest, 1 minuut 7.3, maar ik denk niet dat het heel veel uitgemaakt zou hebben. Focus op de race, ja. Hey, Sen is ook bij. Thanks man. Oeh, dat had me derde gezet voor Sandro. 17349.
We hadden net achter Tim gezet voor Sandro. Maar ja, 1 plek maakt niet uit. Niet te voorzichtig, nee klopt. Gewoon focussen en mijn voorvleugel heel houden. Dit is het laatste race van het seizoen. Hier komt het op neer. Ik denk dat ik voor de 1 stop ga. Want het is sneller, van supers naar mediums. Ik ga heel wat meer fuel meenemen, zodat ik veel rich mix kan gebruiken. Blijf rustig in je hoofd, ja, zal ik doen. Hopelijk. Hopelijk krijgen de zenuwen niet het betere van me. Ik ga het rondje 13, 12, 13 of 14, ja. Eerst om de volle bak, ja inderdaad. En vooral bijblijven, aansluiting houden. Maar vooral gewoon geen rare dingen doen. Niet te veel op het gas gaan. Niet spinnen. Eerst nog niet te rustig, oké. Ja inderdaad, als we schade pakken gaan we de 2 stop doen inderdaad. Serious? Dat is nou jammer. Goed, we zijn niet heel ver weg, dus mijn banden zullen niet al te erg afkoelen. Dat is nou echt jammer. Dat we niet die formation lab even kunnen maken. Oké, hier gaan we. 36 rondjes. P5 of hoger. Moet gewoon kunnen. Dankjewel, Wart. Are you serious? That was an illegal overtake.
Sorry dat ik niet echt de chat lees, maar ik ben een beetje gefocust. Het is te riskant om weg te kijken. Ik zal het zo misschien even op dit stukje hierna kijken. Oh man, gewoon mijn voeten zijn zo erg aan het trillen op de pedalen. Niet normaal. Turn up the ERS deployment and burn some of this energy. Our gap to first place is 3.7 seconds.
Oh, Francis en Tim zijn met elkaar in gevecht, dit is perfect voor mij. Geen nodige dingen doen, inderdaad. De rest zit binnen een seconde, dat is cruciaal. The gap to the car behind is 2.9 seconds. Oh, we zijn er langs. Dat was intens zeg. Nu hebben we het kampioenschap terug in onze controle. En sorry dat ik de chat niet lees, maar te riskant. We're approaching the pit window. You'll be on mediums. Okay, tyre situation bad. Consensus around the garage is they're not looking
great, and I don't think you're going to get much more out of it. We advise moving to mix 2, fuel to mix 2. Wow, Billy is gestart als 17e. Waar is er niet vandaan? Of ik weet, nou niet 17e, ik bedoel ik maar achteraan. Iets van 12, 13 of zo. Nu pushen, ik weet het niet. Ik moet ook misschien een beetje fuel sparen in de middelste sector. Pas gaan pushen als we de pits in gaan. Oh, Friends naar binnen. Nu moet ik pushen. Oh. Oh nee, Friends is nog in de pits. Friends is nog in de pits in de virtual safety car. Box this lap. Het zal niet lang genoeg zijn, de safety car voor mijn pitstop. Jij gaat nu ook? Ja, ik ga nu ook. Set medium tires. Affirmative. Medium tires at the next stop. VSC ending, we're going green. Maintain positive delta until the green flags. Pit in this lap. Remember the speed limit. We'll be penalized if we exceed it. Keep that in mind as you approach. Ja, Frans gaat ons jumpen, want hij heeft een halve pitstop onder VSC gemaakt. Maar klopt, ik moet eigenlijk gewoon in de top 5 of 6 eindigen. Frans is al niet de pole position, toch? Maar dan heeft hij even goed de snelste ronde, dus ik moet nog steeds in de top 5 eindigen. Want 1 punt extra zet ons gelijk en dan gaat het naar hem. Pit strategy complete. See these tires through to the end now. Daar is Francis. Jammer. Francis was op pole. Oké, dan moet ik sowieso 5e worden. Sowieso, ondanks als hij geen snelste ronde pakt. Dus P5 moet het worden. Als Francis wint. En die kans is groot. Anders P8 als hij tweede wordt. Maar dat risico ga ik niet nemen. Billy wint, zou ook kunnen. Hij blijft lang buiten op zijn softs. Hij zal wel een grote undercut weggeven. Nou, mijn fuel is bijna negatief.
Ik heb nog geen waarschuwing though, dat scheelt. Voor track limits. Okay, we can take you this lap. Dat kost een beetje tijd. Dat is jammer. Hopelijk is dat de laatste keer dat dat gebeurt in deze race. Dat was mijn stuur die dat deed trouwens, niet ik. Maar dat zullen we waarschijnlijk wel kunnen hebben bedacht. Kijk, zelfs in standard gaat mijn fuel negatief. Ik hoop dat als Billy pit, dat hij dan... Oh, Tim is eruit. Of gedisconnect of wat dan ook. Ik hoop dat wanneer... Oh, Vince ook. Ik hoop dat wanneer Facilio's pit, dat hij dan Francis kan aanvallen. Waarom liggen we trouwens zesde? Ik hoop dat er nog een heleboel voor me zijn die nog geen... Ja, oké, Sam heeft nog geen stop gemaakt. Oké, geen paniek. Ik moet trouwens niet mijn ERS sparen, maar juist mijn fuel in de laatste sector. Heeft hij een puncture of zo? Ik denk het wel. Ivan en Tim zijn gecrashed. Oh, oké. Er zijn een paar... Oh, daar gaat Billy in de pits. Dit is voor Facilio's. Ja, ik zei hij heeft een grote undercut weggegeven. Ik moet toch een beetje fuel gaan sparen. Ik ga eens kijken wat ik kan doen als ik één ronde vol push. Hoe dicht ik bij Francis ronde kan komen. Dus ik ga even heel veel fuel verbranden. Kunnen we nu 2 stop, oké. 3,4. Over een seconde ingelopen, denk ik. Maar goed, je kan dat niet elke ronde doen. Driver in front. Say that again, we're having trouble receiving. Driver in front. Okay, gap ahead is 3.4 seconds. We're dropping back by around 4/10 a lap. They're on old mediums. Their tyres are 6 laps old. The time last lap was a 1:11.6. They have a time penalty of 3.0. Oké, Francis met 3 seconden time penalty.
Als we binnen 3 seconden van hem blijven, dan zullen we sowieso voor hem eindigen. Voor het kampioenschap maakt niks uit. Maar misschien wel voor de trots. Maar ik heb ook serieus op de deur gaat kloppen. Knap dat hij bij is gebleven, ondanks dat ik net zo hard aan het pushen was. Maar natuurlijk nu moet ik ook heel veel sparen, dus daardoor kan hij weer opcatchen. Sorry, dat was een beetje te agressief van mij. Mijn excuses daarvoor, was een beetje contact. Misschien kan ik Billy wel gebruiken hier om brandstof te sparen en even een slipstream. Nou, hij is te snel denk ik. Ik wil toch hem liever voorbij.
Daar is ze doorgegaan. Oké, thanks. Ik moet wel echt letten op mijn fuel hoor. Maar dat komt later wel. Eerst bij Billy blijven, dan later sparen als we track position hebben. En Billy laat me wel harder rijden, want ik rijd nu sneller dan ik zou doen in vrije baan, vrije lucht. Rechtstuk standard, oké. Middels sector lean misschien. Oh, we vechten voor de leiding, dat had ik nog niet eens door joh. Dit is gewoon de leidende groep. En Vasilevs heeft voor mij het gat gedicht, dankjewel. En Francis heeft penalties, we hebben gewoon een kans om te winnen. Dat realiseer ik me nu pas. Ik dacht dat we tweede, derde, vierde lagen. Hopelijk gaat Vasilevs met Francis vechten hier. Kom op, vlieg elkaar in de haren. Ja, goed zo. Heerlijk. Dankjewel Billy. Je helpt mij hier heel erg mee. Daar is onze eerste waarschuwing. Ik zit te klooien met de brake bias, ik wilde de fuel doen, daardoor verloor ik een beetje concentratie. Kijk, ik doe het erbij hoor. Ik ga niet aanvallen, ik wil gewoon in de substream blijven. Dit is perfect. Ik ga nu niet Billy aanvallen, ik ga gewoon alleen. Als ik nu Billy ga aanvallen, laat ik juist Francis weggaan en verbruik ik meer brandstof. Ja, ik ga nu mijn fuel weer een beetje op target krijgen in de slipstream hopelijk. Nu is de pace niet echt bepaald laag en ik moet even goed wel pushen om het bij te houden. Oh god, Billy. Maar de slipstream laat mij overleven. En laat me de weg komen. Oh my god, dit gevecht is geweldig. Ik hoop dat dit in de stream ook in beeld is. Op de SRL stream. Geen Rich. RS kan wel, die is toch opgeladen. Echt perfect dit gewoon. Blijf vooral doorgaan, Francis en Billy. Ik had dat door kunnen gaan, maar dat doe ik niet. Ongelooflijk. De twee voorzinnen 10 genoeg doen ze elkaar. Oh my god. Francis zijwaarts daar, krijg een tikje. Laatste ronde is misschien een keer aanvallen, ja klopt. De laatste paar rondes wel, maar nu nog fuel sparen.
Kijk ze gaan. Target -1. Let's turn the engine down, please. Ik ben sowieso zo blij dat ik hier lig, want ik bedoel... Er moeten nu echt hele rare dingen gaan gebeuren als dit kampioenschap gaat verliezen. We zitten echt heel safe. Maar even goed gaan proberen te winnen. Dat zou helemaal mooi zijn. Maar wel heel lastig. Hey, Facilio's penalties though. Driver in front. Driver in front. Less than a second separate you. You're gaining by 1/10 a lap. They're on old mediums. Their tyres are 12 laps old. The time last lap was a 1 minute 12.0. They have a time penalty Oh. of 3. We liggen hier eerste. Francis en Billy hebben allebei een penalty. Oh my god, we kunnen dit gewoon winnen. We kunnen het kampioenschap winnen door de race te winnen. Oh my fucking god. Er is geen druk. Oh my god, Nick. Laat jezelf niet zo schrikken. Increasing the RS deployment. It's time to use some of this charge. Want volgens mij heeft Francis ook een penalty. Ik had het net gevraagd, een aantal ronden geleden. Toen hij achteraan lag, zeg maar, van dit groepje. Of misschien zelfs voor de pits, ik weet niet meer. Maar iets in mijn hoofd zegt dat Francis ook een penalty heeft. Oh my god. Kijk hoeveel ze met elkaar in gevecht zijn. En mijn fuel is bijna weer positief. Ik kan niet geloven hoeveel geluk ik heb gehad deze race tot nu toe. Dit is echt... Oh, nog 700 te gaan, 6,5. Ik ga er ook mee mengen. Niks te verliezen. Nou, heel veel, maar... I don't know. De fuel is weer positief. Dat is zo fijn om de eindelijk vanaf te zijn. Francis, what the fuck? Nee. Be careful with the front wing. You've taken some minor Oh, damage. dat was niet nodig, man. Als we zullen nu weggaan, dan kan ik niet meer winnen. Ik hoop dat ze ook schade hebben, anders dan kan ik er niet bijhouden, denk ik. Oh, waarom? Het leek wel alsof Francis mijn brake checkte daar. Ik denk dat het iets heel erg wanhopigs was van hem. 5 laps of fuel remaining. Ik hoop het niet, maar... Waarom remde hij daar? Niet doen, ja. Ik wil zo graag winnen. Ik kan het niet helpen. Ja, kom op Francis, val Billy aan. Dat is de enige kans die ik heb.
Sorry naar Louis Quinlan daar, ik stuurde een beetje op hem in. Winnen heeft penalty, oké. Ik heb helaas schade. Oh, Sandro. Oh, ze zitten wel heel erg achter me zeg. Oh, ik mag niet buiten de top 5 vallen. Ja, goed zo, Billy en Francis. Oh my god. Oh. Oh my fucking god. Francis. Ik ben in shock. Francis is gespind. We liggen we eerste. Holy fuck, hoe is dat gebeurd? Oh, ik kan mijn ogen niet geloven. Serieus waar. We liggen eerste. Hoe? Heeft Sandra een penalty? Driver behind. Oh, Jeff, nu niet. Driver behind. Ja. Oh nee, dat is Billy. God. Weet ik nog steeds niet van Sandro. Maar ik heb schade, though. Ja, schade, onderstuur. Mag me niet laten ontsnappen. Ik denk dat Billy geen schade heeft, ik kan hem niet bijhouden. Als hij helemaal weg is. Oh nee. Oh, geen penalty. Ik kan niet geloven dat ik daar geen penalty voor kreeg, of in ieder geval een waarschuwing. Oh my god. Eén laatste ronde middels. Hij gaat wel 3 seconden weg. Ik heb schade. Laatste ronde. Dit wordt echt nog wel close, denk ik. Oh, fuel. 1,1. Ik moet deze hele ronde in lean gaan doen. Fuck. Oh, mijn fuel. Ik kan niet in standard meer gaan. Laten we Billy binnen 3 seconden houden, dan kunnen we dit winnen. Kom op. Oh my god, mijn fuel. Ik heb er niet naar gekeken. Oh, nu valt Sandra me nog eens aan. Sorry.
Ik denk dat we het niet kunnen gaan winnen. We gaan het kampioenschap winnen. Dus ik kan niet klagen. Maar ik denk dat ik niet binnen 3 seconden kan blijven hier. Maar dat maakt niet uit. Er is een groter beeld hieraan. We winnen misschien niet de race. We zijn misschien zonder brandstof. Maar we hebben het binnen. We hebben het binnen. We hebben het binnen. Oh my fucking god. Het is binnen. 14e naar Billy. Dat is dan nou een heel klein beetje jammer, maar who cares. We hebben het gewoon. We hebben het gewoon. Francis werd 4e. Toch jammer dat ik Billy niet had aan het eind. 14e. Als ik nou wat beter mijn field ga managen, maar... I couldn't care less. Inderdaad, fuck die overwinning. Wat boeit het? Het is de laatste race. En we hebben het kampioenschap gewoon. Oh my god. Zoveel spanning in deze race. En eindelijk hebben we de lijn. Gepakt op mijn tweede plaats. Oh my fucking god, het is voorbij. Er is geen tijd. Wat een ontlading zeg. Ik voel me zo opgelucht. Ik ben zo bezweet. Echt. Gewoon de hele race dat ik gewoon met trillende handjes en trillende voeten op het pedalen. Dat is echt gewoon niet normaal. Hey. Dankjewel. Dankjewel. Moet je kijken hoe bezweet ik ben. Zo. We zagen net gewoon Friends van de baan op een feestje. Ja, had je het gezien of niet? Oh wauw. Zag je de SRL stream of mijn? Ja, ik zag SRL. Oh wow, echt. Ik miste de win met 14 omdat ik te weinig brandstof. Ja, we zitten er allemaal. Oh wow. Dankjewel. Ja, moet je Dat is... Ja, hoe gaat dat? Is al voorbij hoor, het podium. Oh, is het al voorbij? Dat hebben we helemaal niet. Maar ik denk dat ik misschien eventjes de rest en een interview neem met de commentator en zo en de rest join. Ja, dat kunnen jullie denk ik niet horen omdat het in mijn headset is, maar... Oh, je headset. Ja, maar wij hoorden de commentator op. Jezus, ik weet niet wat dat We staan altijd te kiezen voor je. Ah, dankjewel, dankjewel. My god, wat een opluchting. Ja, daar was Nou ja. Nou, in mijn stream wel, Nederland. Kijk, maar dit is al een bericht. Hoeveel kijken er bij jou dan? Weet ik niet, maar dit is de chat. Ja hoor, ja. Maar is dat licht altijd aan als je race? Geen idee. Nee hoor. Nee, dan is er gewoon een gloeilampen, joh. Nee? Nou, die gaat hier vanzelf op de stroom naar of zo. Nee hoor. Wacht, ik ga heel eventjes praten. Wacht even. Die ook nog, joh. Ik ga heel eventjes, dat is de commentator. Ik ga heel even een interview nemen. Ga je in Ja. de ook horen hierop? Nee, beneden. Nee. YouTube channel. Nick Van Gelder, F1 2018 on the PS4 platform, SRL champion. What a hard-fought race. How does it feel? Oh man, that's incredible. I mean, it was such an intense race. Even though I was very safe for the championship in terms of having to, finish 5th if Francis wins, and with Francis not being able to win at the end of the race, but just the constant battling and the way this entire season has gone. It's such a big relief to cross the line and to have it in the bag. And I thought I had a chance of winning the race, because Vasilios and Francis both had time penalties, so I was trying to save fuel behind them in the slipstream, and then when I decided okay, now I want to attack and get in front, I damaged my wing a little bit because I hit the back of Francis' car. So I was damaged for the last couple of laps in the race, and so it was very difficult to stick with Billy, and especially in the final lap I was very low on fuel and I actually ran out just before the line. So I missed the victory by a few tenths, but who cares? I mean, I couldn't care less. The championship is in the bag, and congrats to Vasilios for winning the race, and also to Francis for putting up an amazing season. He's been really quick this year, and we both would have just deserved to get this championship. But in the lead up to this race,
I was so, focused during the race, but also so nervous in the lead up to the race and before the race. And to come away with the championship is just such a big relief, and it's great. And thanks for having me here in the interview as well. But and thanks for commentating as well. I'm really happy you were able to attend this final race. So I can't wait to watch it back. The championship round. Yeah, that's great, man. It was probably quite an exciting race to commentate and to watch as well, because there was so much battles going on at the front. There was a lot of drama going on, and part of that drama, as you said, was when you lost your front wing. Now, yeah. Watching that, you lost a lot of ground to Facilios, and you had Sandro all over the back of you. Do you feel like Sandro was giving you a little bit of a reprieve there and letting you take that position? Because it didn't look like he was trying to fight you too hard for that second spot. Yeah, I don't know. I was really saving fuel, so indeed I wasn't. I was very far off the pace on the final lap, and Sandro indeed was very. He wasn't very aggressive behind me, and I don't know if it was because he knew he had a penalty and I didn't, or if he was just a bit lenient by not wanting to interfere with the championship. But it wouldn't really have made a difference, because even if I would have finished third or fourth or fifth, I would have still got the championship. Because I think Francis finished in fourth, so even if I wouldn't have scored points or DNF'd out of the race, I would have still been champion. So because the gap was 18 points before this race, so it wouldn't have really changed things. But I don't know, maybe he did take a bit of a sidestep and not really attacking me, but maybe he didn't, I don't know. But if he does, then I'm of course grateful for that. But yeah, it would really change the result, also because he had penalties, or one penalty, I think. So F1 2018 champion, do you go to back it up again next year? You're going to be back to SRL for Season 5? I'm definitely going to be back on track for Season 5, but I think this might have been my only chance to get the championship, because I think I've been very lucky this year and also quite consistent as well. Lucky with crashes and did not start from Francis and Facilios, so I think this might have been my only chance to get the championship win. That's why I also was so desperate to get it, and why I was so nervous before this race, because I really felt like this was my only chance, and if I would have lost this championship, it would have really felt like I lost it, because I had an advantage coming into the race. So the pressure was on, but I'm not sure if I can fight for the championship again next season. Maybe I will, maybe I won't, but we'll wait and see. Really looking forward to Season 5, of course, with F1 2019. Gonna be staying in Red Bull with you as well. We will hopefully be able to attend a few more races, but yeah, I'll definitely be back on track next year, and I'm really looking forward to it. And it's great to end this season with taking the championship win, and to be honest, I still can't believe it. And even during this race, like when I was behind Billy and Francis fighting it out, I was like, oh yeah, please keep battling each other, because I was able to stick with them and save fuel on the process. And then when I think Billy and Francis both made contact, Francis actually spun and I overtook both of them, and suddenly I was in the lead. Well, just a few seconds before I was hanging on by my fingernails. I was like, what has just happened? How have I just gone back into the lead again? That was just, I was in shock for some parts of this race, and it was very intense. And yeah, like I said, such a big relief to finally have it in the bag after such a long season. Definitely intense for us up here in the booth as well, and I'm sure for anybody that was watching. And you did speak of consistency this year, and just as a quick note, you were the only driver today that did not have a time penalty at all. So that was another key factor. Obviously with Sandro finishing in front of you, but you came home third, but you get second because of the time penalty. Yeah. So consistency has definitely been key this year. So there you have it, everybody. Congratulations to Nick Van Gelder, your F1 2018 SRL champion. Thank you very much. There are many SRL leagues. There's only one Sandro Racing League, and be sure to check us out more online. The link to the website is in the description below. Be sure to like, subscribe, and comment to the YouTube channel, and check us out online. We're going to take a break for the summer. We'll be back with F1 2019 in September, and there's always the ever-looming possibility of the IMSA/WEC for PC Cars 2, Project Cars 2, so we'll see if that ever gets underway as well. So that's it from us here at SRL. Congratulations again to Nick. Thank you very much. We'll see you guys at F1 2019. Yeah, you're going to have fun watching that one back. I certainly will. That was
Yeah, that was a crazy race. it was, yeah. And I think I was thinking back to the previous time we talked to each other after, I think it was after Baku, the Azerbaijan Grand Prix. I think I won that race, and then you Right. told me, do you think you can fight for the championship? And I think I said, like, probably not, because Francis and Billy are probably too quick, and it's a long season ahead. And that was basically my mindset for this entire season. And I think only after, like, maybe Austin or Mexico, I started to believe, like, maybe there is a chance I can actually pull this off. But for a big part of the season, I was, not really. I mean, I believed in myself, but I didn't really expect that I was actually going to pull it off. And this season has gone so much. The biggest thing for you this year was the lack of DNFs. You didn't Yeah. have a lot of DNFs, so you were pretty much scoring points every single race. Because if I keep records of everything. So if you look at like Vasilios, like Vasilios was like hit and miss. He's like either get a podium or he crashes. You know, there's no in between with that guy. And Francis, I think you might have lucked out with him because I think and I didn't want to mention it, but I think you lucked out since he commentated Monza as opposed to raced in Monza. Yeah, indeed, yeah. Yeah, that was a very big thing indeed, and I really respect him for doing that and for putting up such a great season, because he is such a good driver as well. But it has cost him indeed. And saying that, I have thrown away a few points this season as well. For example, Abu Dhabi I DNF'd in Catalonia. I didn't race because I really didn't have the chance to. And also races like Australia, I missed the podium because I picked up a penalty by a couple tenths. And in China, I crashed out on the final lap, missed the podium because of that. So everybody loses a couple points sometimes, but indeed. That's true, yeah. I mean, everybody has lost a little bit here and there. Yeah. But yeah, I mean, that was just a really good season for. Yeah, it was, yeah. Yeah, and this has just gone so much better than I ever expected. Like, at the start of this season, I was only expecting to be somewhere around the midfield, maybe picking up a podium here or there, and maybe the odd race win, but I definitely didn't expect to be able to challenge for the title. So it's just... it means a lot to me as well, because I've been in SRL for so long, like for quite a few years now, and I know everybody very well, and it's just really great to win it, and it really means a lot to me, so... See if I can get Sandro in here just to talk to him real quick. That was crazy. Oh, what's up, buddy? Hi, how are you doing? All right. Couldn't be better. Crazy race. Yeah, is it still live? No, we're not live anymore. Okay. No. I just wanted to get in here and see how it went. I'm curious to know if you were being easy on Nick at the end of the race. No, the thing is, I couldn't get close to him on the straight because my DRS was broken. It broke around lap 25, I think, and I got it back on the penultimate lap. I was out of DRS for most of the fight, so. I didn't even realize that could happen in the game. It happened to me once in qualifying before, I think at Hungary, but yeah. I mean, I was pretty unlucky because Ivan pile drove me on lap 4, I think, and that gave me yellow front wing, and so my first stint was fucked again, but yeah, well. Crazy stuff between Vasilios and Francis. I mean, they are the version of Hamilton and Rosberg in SRL. Francis is so upset with Vasilios because Francis' tactic was pretty clever. He did the Hamilton Abu Dhabi tactic, like slowing everyone down so everybody could get past Sneak. But Vasilios didn't have any of it. He just went for the dives, and in the end he ended up stinning Francis. I'm telling you, when you watch that back, I called it. I called it before it even happened. We were going down in the front stretch, and I said, Francis is pushing him. I said, Vasilios is going to push back, and he did. He pushed back at that next corner and spun him out. I called it right as it was happening. You guys, by the way, yeah, carry on. It was a great. You guys are gonna have a lot of fun watching that race back. I'm telling you. I can believe that for sure. I mean, even the first lap, you guys have to watch my POV of the first lap. On the first lap, I got ping-ponged through the field. I got hit left, hit at the back, hit in the left side, hit in the right side. I got hit like 10 times, and I went down to like P6 or 7 on the first lap. That was crazy. But yeah.
investigations against Vasilios. I'm sure. Louis, Francis, and Samuel are reporting him for multiple incidents. I don't know how your time schedule is looking for today, but it would be great if you could get it done today, because yeah. I will try to get it done today. I actually have to swap over to an IRL Gran Turismo race. That's starting at 1. But Dion is just now starting to send me some stuff. Well, he's sending me stuff where he spun on lap 13. By the way, Francis is replying in my live stream in the chat. He said, folks, I was doing what Lewis Hamilton did in 2016 as a last-ditch effort. That's exactly what Sandra just said. That's awesome. Yeah. But Nick, and congratulations, you really deserve it. Ever since season 2, man, you just deserve it, man. You're an OG as well. It's kind of a shame that Francis will never win an SRL championship, at least for now. He's leaving. Yeah. But man, if any like two drivers on the field I would have picked for winning the championship, would have been you and Francis probably, because you guys really deserve that. Yeah, so thanks, man. Congrats, Nick. Really happy for you. Thank you very much. That means a lot. Francis not doing it next year? Yeah, Francis, he still never really 100% announced it, but yeah, he's probably gonna leave. He's like not totally as a person in the league. He's gonna stay in the league itself, but he's not gonna drive. Okay. Yeah. So actually, Francis's tactic to back everyone and me up into the pack and slowing the field down was actually indeed quite clever, because it worked. Yeah, because I didn't really realize, and I was behind Francis and Vasilios, and it was very low in fuel because I was bidding a lot to stick with Vasilios when he was catching up to Francis. But at some point I was in 3rd place, and I looked behind and looked on the minimap, and I was like, wow, like the entire field is so close behind me. I can easily fall outside of the top 5, and if Francis then wins, I would have lost the championship. So I was scrapping myself for a little bit that I would possibly fall back and Francis would win the race, but luckily it ended differently. But there was a moment where I was a bit worried, and it was indeed very clever by Francis. You were out of championship position on lap 2. Yeah. The start was also very hectic, and I really didn't want to repeat what I did in Suzuka by picking up damage in the first lap. So I was also maybe a little bit too cautious. You saved that for the end of the race. Yeah, indeed, yeah. You almost binned it out of the one hairpin on the last lap. Yeah, that could have been. I was really, really tensed while driving, but I'm not sure what happened with Francis, because I think he went side by side into the Senna's with Vasilios, and they slowed each other up, so I was able to capitalize on the inside. But then it was bad Francis. I saw you made a double overtake. Yeah, I almost did. You almost made it work. It feels like Francis almost brake checked me a couple times on the straight. Maybe as a last-ditch effort indeed to win the championship, because he knew he wasn't going to win it in that position, but I'm not sure. But anyway, it's not a problem, because it wouldn't affect anything. But yeah, I have to watch it back what happened there, but it's whatever happened, it's fine. But yeah, it was interesting, and I'm not sure whose fault it was, but yeah. there's still quite a sizable chance you're gonna end up winning this race because of Vasilios and maybe getting a penalty, because he caused a big crash in qualifying. Probably caused, I can't tell by the rules that he caused. No, he didn't. I mean, there was no malice there. Like, he was trying to split a couple of lap cars, and he just happened to lose the back end of the car when he was off the track. And he hit Sam, and Sam went through the grass, and Sam just happened to come back into Vasilios' path. So I don't think that was anything that he was doing on purpose. He was on a flying lap, and he just happened to come up on 2 lap cars, and it just fucked him up. So, I mean, I'm not going to penalize him for that. And then there's the incident, obviously, between Francis and Louis. Not Louis, Vasilios. Medical condition. I just came in to say yeet, but you were talking about Francis. You were just talking about him. Yeah. Hey, Francis. Good job, man, in the race. It was, thanks, man. Thank you very much. It was a very exciting race, wasn't it? Yeah. I think my enthusiasm made the race a bit. Yeah, it did. Yeah, it was very clever. You indeed made the race very exciting. Yeah, had to try it. You've done a good season. I think we both would have deserved to get this championship. So, props for being so quick this season and for all the race wins. And I think you can be proud of the season you've done. Yeah, I already said it earlier. If any two drivers in the stream when I went on, I was like commentating this, and I was like, "Oh shit, I forgot about that."
No problem. I think that's like the third season I've come second. Yeah, it could have been. Yeah, true. Yeah, true. Season 2, 3, and 4. Was he Oh, second well, last year? that's consistent at least. Yeah, No, he I was. think- I think he was. I think he was second last year or third, but I think he was second. I I had think- mentioned that in the. I'd actually mentioned that in the live stream because I know last year he was with McLaren and he'd finished a lot of 1-2s next to Killian, but I know Killian left early, so Mm. I didn't know if that put him in the second or third spot. But Because suddenly we went full. Yeah. it's because everybody This loves. is what Sandro. happened. Sandro, I'll send you It's it. what by the way. happened to the Australian one. Thanks. Oh, I'm gonna send you the Cameron incident as well when he shunted into me to the corner. That was ridiculous. Anyway, I think I'm gonna leave the party now. So yeah, thanks for having me and thanks. Enjoy your championship party. Yeah, yeah, thanks. Congratulations, Nick. Yeah, thanks, Samuel. Thanks, man. Yeah, thanks, Dion. Congratulations on the championship. You can finally say you're tell. better than Matthew. You can tell that Francis is pissed. Yeah. Yeah. He's pissed. I beyond just belief. tried just posting cat pictures. No one. I'm not Anyway, gonna I lie just, to you, I didn't even know you were in the party. I just want to say thanks to everyone for this amazing season and for all the races, and it's been such a great story, and I'm really looking forward to next season, and I'm gonna enjoy the championship win. So thank you very much, everyone. Fox as well for commentating, and see you next Yeah, time. definitely. Nick. Yeah. Yeah. All right. Anyway, thanks everyone, and see you next time. Goodbye. Zo. Hoeveel mensen in die party zaten? Ja, die hele party was vol. Oh my god, ik heb heel veel in de chat gemist. Ik weet niet, ik kan... ik weet niet of het zin heeft om alles terug te lezen, want ik heb natuurlijk... Ik hield wel een oog op tijdens de race, maar ik kon niet alles lezen. Af en toe dan ving ik wat woorden op, maar... af en toe was ik te gefocust. Even kijken of er nog iets tussen staat of wat nog... Even kijken, dit was voor de race. Oh, trouwens, ik zet ook even mijn capture card uit. Die is nog steeds aan het opnemen, dat is echt zo onnodig. Want ik ben naast het streamen ook de race aan het opnemen, dus dat is weer wat extra gigabytes dat ik een poging heb aan laten staan. Goed, maakt niet uit. Het was wel echt een geweldige race. En heel erg actievol. En heel intens om te rijden. Commentator Fox voor het seizoen. Ja, hij zal ook gewoon blijven als commentator. Maar goed, ik ga hier zo ook de stream beëindigen. Dus heel erg bedankt voor iedereen die erbij is geweest. En die... ja, die getuigen zijn ook heeft geholpen. Een beetje zoals Wart en Tim. Bas zijn er nog even bij geweest. En, Francis was ook nog in de party. klopt, Frans heeft ook nog even gefeliciteerd. Ook nog in de party later hoor. Maar in ieder geval... Volgend seizoen is ook heel erg interessant worden. Dat zal beginnen in augustus volgens mij. Nee, Of in september denk ik. nee, later. Nee, ongeveer rond september. Nee, november, want je leende mijn PlayStation toen en ik kreeg hem in november. Maar dat was halverwege het seizoen, vorig seizoen. Oh, dan moet dat Maar F1 dus de 18 komt, of 19 komt uit op eind deze maand, maar het seizoen begint ongeveer 2 maanden later. Dus inderdaad, tot volgend seizoen on track. Dat zou ook de eerste keer dat ik tegen jou zou rijden in een league race. Maar in ieder geval, heel erg bedankt voor het kijken en voor het bijzijn van de stream. En dan zal ik hier gaan beëindigen. Dus geniet van de rest van je avond en ik spreek je later.